partners van Limburg Vandaag zien Hair & Beauty Marijke Paradiek en Kastelein Fashion & Denim Beek. Dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag. Vandaag op de 3 september 2013. En ook vandaag praten we natuurlijk weer helemaal bij over de actualiteit en we stonden stil bij een aantal mijlpalen. Zo is het op de kop af 60 jaar geleden dat de NAVO-basis in Brunsum wordt opgericht. En we praten over het WK wielrennen dat in 1967 voor het eerst in Nederland in Heerlen wordt gefietst. Maar natuurlijk beginnen we met aandacht voor de actualiteit. Daarom zit Patrick Smeets weer bij ons. Welkom Patrick. Hallo. Dan is lange vakantie. Ja. Meteen bespreken we vandaag de actualiteit. Ja, klopt. Voor te beginnen, wat viel dicht op in de media vandaag? Nou, mij viel wel op dat er heel veel te doen wordt om eigenlijk die lezing wat Mark Rutte gisteren heeft gedaan. Daar is iedereen heel erg over hergevallen. Nu snap ik dat ook wel, hè. We zitten natuurlijk in september, dus er gaat straks van alles komen. En iedereen hoopt toch dat ze al een beetje een preview kunnen krijgen van wat hij daarin te zeggen heeft. Maar nou, Mark Rutte heeft een hele mooie lezing gehouden, hè, want iedereen hij het erover, hij deed dat zo schoon uit de kop. Alleen het probleem is, hij heeft eigenlijk niet zo heel veel gezag. Ja, het wordt een beetje een sfeertje alsof er zich Martin Luther King waande. Ja. Maar goed, het is natuurlijk kwalijk genomen dat er eigenlijk te frivol omging met het feit dat het crisis was. Maar ja, hij werd het dan toch heel goed te doen door niks te zeggen en toch heel veel woorden te gebruiken. Ik heb een klein stukje. Wat tracht kijken. De snelste manier om kwijt te raken wat we hebben, is door krampachtig vast te houden wat we hebben. We moeten veranderen. We moeten bereid zijn om zekerheden terzijde te schuiven, zodat we de mensen nieuwe zekerheden kunnen bieden. Nieuwe zekerheden bieden? Ja, tuurlijk. Ja, ik lach erom, maar dit is natuurlijk serieus en er zit ook wat in, maar het is zo vaag. Hè? Ja, het is allemaal zo vaag, want eigenlijk had hij een speech gehouden van Dick en Hoofdhoer en wat er eigenlijk zei, en dan moet ik kijken of niet dat uit de kop lukt, zoals hij dat ook kent. Nederland is een fantastisch land met problemen en daarom moet voor openstaan voor verandering. Dat was in de ganse speech. Nou, laten we gewoon doen. We gaan het nieuwsoverzicht. Ja. De gemeentes in Nederland die gaan samenwerken als het gaat om het plaatsen van ex-gevangenen. En dat komt eigenlijk heel concreet naar aanleiding van het feit dat Benno L., de veroordeelde pedofiel, zich in Kerkrade wil gaan vestigen. En dat leidt natuurlijk tot een heleboel consternatie en beroering door een Kerkrade. En de gemeentes die gaan nu samenwerken om te kijken dat ze informatie kunnen uitwisselen, zodat met name als het zich voorleidt een keer, de gemeente precies weet wie ze dan met die situatie moet omgaan, Patrick. Nou, we hebben het even nagevraagd, maar blijkbaar loopt dit dus toch al een stukje langer, want wat de gemeentes namelijk doen, is ze krijgen eigenlijk van justitie, kennen ze de informaties krijgen. Als een gedetineerde terug wil naar een bepaalde gemeente, kennen ze van hun. Dan moeten ze dan een abonnement voor afsluiten. En dan kennen ze informatie krijgen over wat die gedaan hebben en wat ze van plan zijn. Dus het is eigenlijk niet zo dat ze echt samen gaan werken en zeggen van nou ja, oké, we hebben er deze morgen 3 die vrijkomen, pak dicht daar maar, dan zet weer deze hier neer. Geen koehandel. Nee, precies, dat is het helemaal niet. Het is puur om goed geïnformeerd te zijn over wij ze terugkrijgen in een gemeente, zodat ze dan hun plan kunnen trekken. In Maasbracht is begonnen met het zoeken naar bommen uit de Tweede Wereldoorlog in de plaatselijke haven. Destijds is de haven flink gebombardeerd en in totaal zijn er zo'n 250 schepen toen verwoest. En de verwachting is dat er nog een heleboel blindgangers door op de bodem van de Maas liggen. Nou, waar moeten die nu weer gevonden? Ze willen namelijk door de Maashaven gewoon uitboeien met een passantenhaven. En natuurlijk kunnen bij die werkzaamheden schokken in de grond ontstaan. En het zou heel vervelend zijn als dan zo'n bom afrijdt. De bommen werden vanaf nu gezocht, in kaart gebracht en zullen de komende maanden werden geruimd. De gemeente Weert komt terug op het besluit om 74-plussers niet langer in te zetten als stemmenteller bij de komende verkiezingen. Ze kregen daar behoorlijk kritiek op bij de gemeente, want de gemeente heeft dat grosso modo besloten, omdat er bij de vorige verkiezingen nogal wat foutjes worden gemaakt door de oudere tellers en daarmee wordt de uitslag ook pas heel laat binnen. Toen hebben ze gezegd, nou dan gaan we grosso modo geen ouderen meer inzetten. Daarvan zijn ze nu teruggekomen, nu krijgen de ouderen een cursus aangeboden en als ze doorverslagen, Patrick, dan mogen ze alsnog de stemmen tellen. Ja, ik vind het op zich trouwens niet onterecht, want wat dus ook wel bleek is dat een heel aantal lui, als ze bij het stembureau komen, het wordt niet alleen maar dat er foutjes gemaakt worden, maar dat er lui echt lagen te slopen soms. En, en dat sommigen zich zelfs onheus behandeld voor. Wat dat dan precies wil zeggen, mocht we dan maar gisteren, maar zo stond het in ieder geval in het artikel. En dan vind ik het wel correct dat ze zeggen, oké, luister, we willen natuurlijk nemen eens uitsluiten en het is al lang leuk, laten we dat voorop stellen, dat al die lui dat nog willen doen.
Maar het moet wel zo zijn dat het verantwoord is en dat jullie ook kunnen doen wat ze moeten doen. Want dat is natuurlijk bij dit soort dingen ook wel belangrijk. De Inspectie voor de Gezondheidszorg gaat onderzoek doen naar het feit dat een man in Geleen is overleden. En volgens de nabestaanden komt dat omdat er niet goed behandeld is door de thuishulpen die er hij. Er ging blijkbaar van alles mis met het toedienen van de morfine. En dat heeft ertoe geleid dat de man enige tijd later ook kwam te overlijden. Wat er nu precies gebeurd is, dat moet de Gezondheidsinspectie nu gaan onderzoeken. Blije gezichten vanmorgen in het college in Weert, want daar kregen alle brugklassers een iPad van de school. Dat heeft ermee te maken dat het onderwijs toch op de schop gaat en ze willen tegenwoordig heel veel gaan doen via die iPads. En dat is heel heilig voor de leerlingen, maar natuurlijk Patrick ook heel heilig voor de leraren zelf. Ja, klopt ja. Ze noemen dat leren op maat. Nou ja, die kinderen vinden dat natuurlijk dan prachtig, want die kregen een iPad met een hoes en die kunnen niet wachten tot ze toe zijn om Angry Birds erop te zetten. Want zo vergeet het dan natuurlijk. Ja, maar ze bang dat het meer als spelcomputer dan als leercomputer nou, moet ik even doen van, ik weet niet of ze het beveiligd hebben, want dat kan ze ook doen, dat ze er zelf niks op kunnen zetten. En dan geeft dat natuurlijk niet. Ik kan me wel ook voorstellen dat ze dat op die scholen doen, want anders wordt het heel snel een rotzooi. Maar het is natuurlijk leuk speelgoed, hè, laten we dat voorop stellen. Maar het geeft de leraar, en dat is misschien nog wel het belangrijkste, een soort van Big Brother manier om te kijken hoe lang dat kinderen ergens mee bezig zijn geweest. Dus als hij heel veel moeite heeft met zijn rekensommen en dan kunnen ze zeggen, ja goh, daar heeft er 2 uur over gedaan, dan kunnen ze dus gericht aanpakken en zeggen, hey, je hebt er problemen met. Of aan de andere kant, als iemand zeg maar bijna 5 minuten zijn denken ingevuld en dat klopt ook nog allemaal, dan kunnen ze dus zeggen van oké, dat is dus duidelijk talent. En zeker in het kader van de onderwijsdiscussie die nu toch gaat, dat ze extra aandacht kunnen schrijven aan de lui die voor liggen en die achter liggen, zeg maar. Ja, dan is dit natuurlijk wel heel erg heilig. Ja, duidelijk. En straks gaan we het hebben over de sport en dan gaan we kijken naar de selectie voor het WK wielrennen met daarin 3 Limburgers bij de profs in de wegwedstrijd. En dat zometeen eerst aandacht voor het gevaar van mobieltjes. Ja, wie gevaarlijkste is nu de straling bij een mobiele telefoon? Daarover is al heel veel onderzoek gedaan, maar de deskundigen zijn het nog niet altijd even met elkaar eens. En in België hebben ze daarom nu iets heel interessants gedaan. Daar hebben ze namelijk bij de wet verboden dat er nog mobiele telefoons verkocht mogen worden aan jonge kinderen. En dat zou er met name komen vanwege de straling. Nou, we gaan erover praten. Dat doen we aan de telefoon met een oud-hoogleraar van de Universiteit van Maastricht. En dat is Wim Paschier. Meneer Paschier, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, u heeft onderzoek gedaan onder andere naar de vraag hoe gevaarlijk de straling is van die gsm's. Wat is daarvan de uitkomst? Ik moet misschien eerst even rechtzetten wat u net zei. U zei dat in België mobiele telefoons voor kinderen verboden zijn. Waar het om gaat zijn de speciale telefoontjes met 1 of 2 knoppen eraan, die speciaal voor hele kleine kinderen zijn. En ik heb meegewerkt aan een advies over die regelgeving van de Belgische Hoge Gezondheidsraad. En in dat advies denk ik dat we hebben gezegd in het algemeen dat het heel verstandig is om een beetje te matigen met gebruik van mobiele telefoons. En dat geldt voor hele kleine kinderen. Niet omdat we zoveel aanwijzingen hebben dat er heel veel gevaar is. Maar vooral omdat we ook op een aantal punten dingen gewoon nog niet weten. En dat we zeiden van nou, voorzichtigheid kan in dit geval geen kwaad. Ja, zijn die telefoons voor die jonge kinderen dan wezenlijk anders dan bijvoorbeeld de mobiele die u en ik hebben? Nee, de reden daarvan is dat, u zegt dat, kijk, laat ik zeggen van als u op uw 60ste als eerste een mobiele telefoon koopt, dan kunt u nog maar een jaar of 20, 30 maximaal aan de straling worden blootgesteld. Voor kinderen en zeker in het huidige tijdsgewicht met het intensieve gebruik zou dat een veel langere periode beslaan en veel intensiever. Dus dat is de reden. Pas bij kinderen een beetje extra op, totdat misschien op een aantal dingen nog wat duidelijker worden dat er bijvoorbeeld echt geen gevaar van de straling te duchten is. Ja, en als ik dan even iets mag vragen.
U zegt die telefoons zijn eigenlijk hetzelfde. Het gaat er voornamelijk over dat die kinderen dus niet al op zo'n jonge leeftijd daaraan blootgesteld zouden moeten worden. Dan kan ik me voorstellen dat ze zeggen, nou oké, die telefoons die op jeugd gericht zijn, die willen we dan niet graag in de handel zien. Maar ik neem toch aan dat het verbod wel voor alle telefoons geldt voor jongeren. En dan vraag ik me wel af, u heeft daar dan vermoedelijk over nagedacht? Nee, dat is niet juist. Laat ik zeggen, als u een kind van 3 hebt en u wil een iPhone kopen en u wil dat kind van 3 met die iPhone laten spelen, dan verbiedt de Belgische wetgeving dat niet. Dus het gaat alleen maar om het bellen? Het gaat erom dat dus die speciale telefoontjes met 1 of 2 knoppen, papi, mami, dat die niet op de markt worden gebracht, omdat dat toch het gebruik door hele kleine kinderen zeker zal verminderen of helemaal voorkomen. Ja, nu is het natuurlijk zo dat heel veel kinderen spelen ook met de telefoon van hun ouders bijvoorbeeld. Er is dus wel degelijk gevaar. Ik denk dat niet veel ouders zich dat beseffen. Nee, laat ik zeggen van, wij weten niet goed in welke mate er door die straling op lange termijn toch gezondheidsrisico's zullen zijn. En dat is de reden dat in elk geval de deskundigen van de Belgische Gezondheidsraad, zoals ik al zei, ik heb daar zelf ook aan meegewerkt als Nederlander, van hebben gezegd van een beetje voorzichtigheid zou geen kwaad kunnen, totdat we daar misschien na lange jaren gebruik wat meer zekerheid hebben. Ja, één laatste verduidelijking dan nog graag. Is het zo dat als kinderen met bijvoorbeeld de iPhone, om dat maar als voorbeeld nemen, van hun ouders gewoon zijn aan het spelen en ze spelen een spelletje, dat is inherent niet schadelijk voor een kind. Het gaat puur om het aan het hoofd houden en bellen met de telefoon, toch? Of het aan het hoofd houden precies gaat, dat weten we ook niet. Het gaat erom dat er inderdaad verbinding is en bij het bellen is het stralingsniveau hoger dan als u niet belt en de telefoon maar af en toe met een zendmast contact heeft. Ja. Nu is het zo hier in Nederland dat heel vaak de discussies bij families thuis gaan niet zozeer over de straling als het gaat om het gevaar van mobiele telefoon, maar meer gewoon over het nut of onnut voor een jonge tiener om zo'n telefoon überhaupt te hebben. Wat mij betreft raakt u daar een heel belangrijk punt aan. Ik ben zelf niet zo erg beducht voor de gevaren van de straling, maar ik zou het graag breder willen zien. De manier waarop de telefoon binnen 10 jaar tijd, of 10, 15 jaar tijd van bijna niemand tot iedereen gebruikt en ook gebruikt het ook nog de hele dag. Zo ongeveer, dat heeft zoveel consequenties voor de manier waarop we met elkaar omgaan, individueel en collectief. En dat kan ook risico's voor de gezondheid hebben. En ik vind het jammer dat de hele discussies over mobiele communicatie en de mobiele telefoons in het bijzonder zich vooral toespitsen op de straling, terwijl ze in iets waar ik denk misschien veel belangrijker zou kunnen zijn, de sociale consequenties, wordt pas de laatste jaren een beetje met mondjesmaat aandacht besteed. Ja, duidelijk. We hebben het ook even gevraagd op de straat hier in Limburg. We zijn eens even gaan kijken naar wat kinderen die ook een mobiele hebben of graag zouden willen hebben. En de discussie die er daar thuis uit voortvloeit. In België hebben ze een wet aangenomen dat voor kinderen tot 7 jaar verboden wordt om mobieltjes te gebruiken. Wat vindt u ervan? Eigenlijk wel een goede regeling. Wat zou een goede leeftijd zijn? Ik denk rond een jaar of 11, 12. Dat vind ik vroeg genoeg. Dat vind ik prima. Ja, vind ik prima. Ik vind het niet nodig dat kleine kinderen al met een telefoon rondlopen. Nee. Wat zou een goede leeftijd zijn? Nou, ik denk de middelbare school. Dat vind ik wel netjes dat de elders er in ieder geval kunnen bereiken. Maar zodat per se gigantisch rond moeten bellen, dat nee, vind ik niet nodig. Ik denk dat er wel goede aspecten aan zitten, ja. Welke? Omdat ik denk dat het niet altijd een meerwaarde heeft dat kinderen van die leeftijd met telefoons rondlopen. Het heeft volgens de Belgen te maken met de gezondheid. Ja, dat ben ik niet door geen bewijs voor. Het zou kennen. Dus ik denk niet dat dat vast ligt. Dan heb ik zoiets van elders waar is uw eigen beslissingsrecht. En in deze zin kan ik me wel voorstellen dat belangrijk gevonden wordt, maar ik vind het enigszins betuttelend. Ik vroeg net een aantal elders, die zeggen allemaal prima.
Goed, dan hebben dus de elders wat dat betreft hun eigen recht gepakt van ik beslis dat mijn kind bij 7 jaar of misschien nog wel langer geen telefoon meeneemt. Hebben jullie een mobiele telefoon? Nee. Ik thuis wel. Thuis wel? Ja. En waarom niet op school? Mag gewoon niet van mijn ouders. Hebben jullie een mobiele telefoon? Ja. Hoe oud zijn jullie? 10. En hebben meer kinderen van 10 jaar bij jullie in de klas een telefoon? Ja. Ja, bijna iedereen. Waar gebruik je hem voor? Voor te bellen en voor noodgevallen als het nodig is. Ja, om spelletjes op te spelen en zo. Kinderen die dat mobiele telefoon meebrengen, dat mag, ja, brengen die mee omdat ze een druk na schooltijd nodig hebben. Ze geven hem in de klas, zetten ze hem uit en geven ze hem aan de leerkracht. Die bewaart die centraal en nadat de school uit is, kriegen ze en pakken ze hem terug. Het is feest in Brunsum, want het is 60 jaar geleden dat de NAVO-basis die daar gevestigd is, werd opgericht. En we praten er hier aan tafel over. Dat doen we met niemand minder dan Arie van Meij, brigade-generaal van de NAVO in Brunsum. En de burgemeester van Brunsum, Luc Wienans. Heren, welkom. Ja, feestje gisteren. Maar moeten we wel even uitleggen, want het is niet zo dat de NAVO-basis al 60 jaar in Brunsum zit. Maar de basis aan zich, die bestaat wel 60 jaar. Het NAVO-hoofdkwartier, dat klopt. Dat bestaat 60 jaar. Dat is opgericht in Fontainebleau in Frankrijk. Maar door politieke verwikkelingen trok president de Gaulle de actieve bijdrage aan de NAVO terug. De Franse bijdrage. En daardoor moest de NAVO op zoek naar een nieuw hoofdkwartier. Dat was in 1953, als ik me niet vergis. Zijn jullie naar Limburg hier gekomen? Nee, in 1953 zijn we gestart in Fontainebleau. En in 1966 zijn we naar Limburg gekomen. Het is in 67 feitelijk. Ja, de Nederlandse regering was toen in discussie over de effectiviteit en de efficiëntie van de kolenmijnen. En voor Limburg heel goed bood de Nederlandse regering het Hendrikkamp als voormalige kolenmijn aan de NAVO. Ja. En daar was de NAVO blij mee. En ook Limburg. En Brunsum ook, meneer Wienans, u bent niet zo heel lang in dienst in Brunsum, maar u bent ongetwijfeld op het complex daar geweest, of vroeger was het voorbij gekomen. Ja. Welke indruk maakt het complex op u? Het is groot, hè? Jazeker, het is heel groot. Ik ben er overigens wel opgegroeid. Ja, dus ik kan me nog heel goed herinneren, ik ben van 64, dat de grote auto's van de afzet langskwamen en dat, ja, laat ik zeggen, de hele afzet in opbouw was. Maar natuurlijk was dat heel erg belangrijk voor Brunsum en voor de regio, de Oostelijke Mijnstreek, zoals het toen heette. Want we hadden natuurlijk heel veel werkgelegenheid met die staatsmijnen. En toen dat er naar uitzag dat dat ging verdwijnen, was men driftig op zoek naar alternatieve werkgelegenheid. Ja. En dan is de afzend natuurlijk buitengewoon welkom geweest. En we zijn wat dat betreft ontzettend blij dat ze nu bijna 50 jaar in Brunsum zijn. Ja, maar om even een indruk te geven, hoeveel mensen lopen daar rond, hoeveel mensen werken daar? Op ons hoofdkwartier werken zelf 1600 mensen. 800 zijn echt de kern van de staf. Die de plannen maken en de uitzendingen organiseren en dat soort dingen doen. En de andere helft, de andere 800, zijn ondersteunend. Die verzorgen ons eten, onze auto's en noem maar op. En vormen ook een verbinding met de maatschappij om ons heen, Brunsum. Ja, en daarvanuit geredeneerd, 1600 mensen hebben hun gezinnen, niet op die kazerne, maar in Brunsum vooral. En dat is natuurlijk een economische spin-off, maar ook mensen zitten in verenigingen. Want leidinggevende militairen, ja, die hebben bijna een bloedgroep om lid of een voorzitter van de vereniging te worden. Dat zie je heel veel gebeuren en dat is een hele goede interactie. Vind je het ook belangrijk dat mensen die hier werken zich ook integreren met de samenleving die hier is? Ja, het is heel belangrijk om hun gezinnen in ieder geval op hun gemak te laten voelen binnen de gemeenschap van Brunsum en de omgeving. Maar ook, het is een meerwaarde voor de militair. Want de militair, als we terugkijken naar vroeger, dachten we dat een oorlog met militaire middelen gewonnen kon worden. Maar dat kan al lang niet meer, dat weten we ook. Dus dat betekent dat ook een militair zich breder moet ontwikkelen. En waar doe je dat? In het burgerbestuur. Door de interactie te hebben met vrienden en bekenden om je heen. En dat wordt zeer op prijs gesteld. Zeker binnen de Nederlandse Defensie, maar ook binnen de NAVO-organisatie. Hoe belangrijk is de basis voor Brunsum? Nou, ik zou het misschien zo kunnen uitleggen. Wij hebben in Limburg heel veel toerisme en recreatie. En al die gemeentes die buigen hun hoofd erover van hoe kunnen we nou wat meerdaags verblijfstoerisme stimuleren. Men weet dan al, als mensen langer dan een dag blijven, dat het bestedingspatroon veel groter is. Nou, dat even projecteren op de Brunsumse situatie. Dan weet je dus dat je meer dan 1600 mensen, niet 1, niet 2, nee, het hele jaar daar hebt. En dat het mensen zijn die vanuit bijna 26 Europese landen Brunsum bezoeken, daar actief zijn, daar werken, een boterham verdienen, maar ook besteden. Dus kortom, er wonen, recreëren enzovoorts. En
betekent natuurlijk, als je dat over 15 jaar bekijkt, dat dat van enorme economische waarde is. En wij hoeven niet te knokken om mensen een dag langer te laten blijven. Nee, we weten zeker dat die mensen er heel lang blijven, zelfs 50 jaar. Dus dat is heel belangrijk en heel waardevol. Ik vraag me dat dan af, want ja, je zegt net, het is heel internationaal natuurlijk. Hè, maar ik weet van mezelf vroeger, ik zag het als een soort van portaal naar de Verenigde Staten. Dan kenden dan mensen die werkten daar en die hadden dan allemaal rare dingen bij zich die je hier niet in de winkel kon krijgen en zo. Maar er komen natuurlijk allerlei nationaliteiten, die zitten nu in Brunsum. Betekent dat ook dat Brunsum eigenlijk in die tijd veel internationaler geworden is als gebied? Ja, eigenlijk wel. Wat ook bijzonder is, Brunsum was natuurlijk in die mijntijd al heel erg internationaal geworden. Hè. Er werkten Italianen, Marokkanen, Hongaren, noem maar op. Alle nationaliteiten zaten overal in die mijnindustrie. En natuurlijk is dan de stap naar weliswaar een heel andere beroepsbevolking, beroepsgeoriënteerde mensen, defensie, is heel anders. Maar ja, het internationale karakter van Brunsum en van de regio is daarmee alleen maar versterkt. Even een bestuurlijk vraagje. Heeft u iets te zeggen daarover de basis? Bent u als burgemeester de baas ook over de basis, om het dan zo te zeggen? Ja, ik kan dat zo zeggen. Of is het Amerikaans grondgebied en is het Amerika wat... Het is natuurlijk zo dat inderdaad, je bent verantwoordelijk voor het totale grondgebied. Dat is gewoon zo, maar we hebben daar wel heel helder ook afspraken over als het gaat om veiligheid. We hebben inmiddels ook bijvoorbeeld georganiseerd dat onze brandweer, de brandweer van Brunsum, dienst doet op het terrein van de afzend. Maar ik heb van mijn vorige burgemeester, of mijn voorganger, zo moet ik het zeggen, die heeft mij gezegd van, weet dat je verantwoordelijkheid hebt daar. Dus dat heb ik ook in mijn oren geknoopt. En wat betekent dat bijvoorbeeld nu? Hè? We lezen deze dagen allemaal over Syrië. Ik kan me voorstellen dat bij u natuurlijk het gesprek van de dag is op de werkvloer. Maakt dat nog wat uit? Ik bedoel, leeft u daar dan ook extra in mee? En u als burgemeester dan in het verlengde daarvan ook? Ja, wij volgen het nieuws natuurlijk met meer dan gemiddelde aandacht. En wij hebben natuurlijk ook meer informatie dan gemiddeld in het nieuws naar voren wordt gebracht. Dat is niet voor een tafel hier uiteraard. Maar goed, dat is natuurlijk niet alleen een zaak van Brunsum. Dat is een wereldprobleem wat op dit moment aan de orde is. En daarover gesproken, heel veel mensen weten niet dat de grote actie in Afghanistan eigenlijk geleid wordt vanuit Brunsum. Dat klopt. Dat doen we al een heleboel jaren. Eigenlijk sinds het begin al, het is meer dan 10 jaar, geven we leiding aan wat er in Kabul en alle provincies gebeurt. En dat is voor de voorziene toekomst, zal het zo blijven. Ook als het een wat mogelijk kleinere missie wordt na 2014, dan zijn wij daar verantwoordelijk voor. Dus als die missie iets te succesvol wordt, moeten wij ons hier zorgen gaan maken in de buurt? Nou ja, de ervaring leert gezien de afgelopen decennia dat er iedere regio in de wereld wel weer een nieuwe uitdaging biedt. Helaas, kijk naar Syrië, kijk naar Mali, kijk naar andere delen van Afrika. Dan zal de NAVO mogelijkerwijs weer ergens anders wat moeten gaan doen. Maar dat is niet in onze handen uiteraard. Dat is in de handen van de secretaris-generaal en de regeringsleiders. U heeft natuurlijk met de basis eigenlijk de moderne geschiedenis helemaal meegemaakt. Hè? Van de Koude Oorlog tot de oorlog in de Balkan, Midden-Oosten, nu ook weer. Hoe heeft de basis in Brunsum zich daar iedere keer in verhouden? In die acties die daar bijvoorbeeld plaatsvonden? Ja, nou, niet direct hebben wij overal mee te maken gehad. De Koude Oorlog is natuurlijk wel echt iets geweest waar wij ons hadden voorbereid met allerlei andere hoofdkwartieren om als het Warschau-pact of de Russen ooit zouden komen, dat we daar tegen bestand zouden zijn en dat we adequaat konden optreden. Daarna is er van alles gebeurd op de Balkan. En dat werd vooral vanuit ons zusterhoofdkwartier in Napels. Want je hebt nu 2 hoofdkwartieren in feite die marine, landmacht en luchtmacht en special forces eenheden kunnen aansturen. Dat zijn voor de NAVO dus, dat zijn Brunsum en dat zijn Napels. En de Balkan werd vooral vanuit Napels aangestuurd. Maar daar zijn we natuurlijk ook bij betrokken geweest. Ja. Even terug naar zeg maar, de inbedding in de regio. Hè. In hoeverre krijgt u bijvoorbeeld als burgemeester vragen van uw inwoners van goh, wat gebeurt daar eigenlijk? En, want het is natuurlijk niet echt zichtbaar wat u doet in de zin van dat iedereen daar zomaar even kan komen kijken. Ik neem aan dat het ook wel iets voor de voorlichting betekent u moet doen. Ja, zeker. Wat dat betreft hebben wij ook heel nauw contact over de situatie op de basis. Het is natuurlijk in de regio zeer bekend waar men mee bezig is als het over Afghanistan
Afghanistan gaat, maar dan natuurlijk niet tot in detail qua operatie. Maar het levert wel bijvoorbeeld toch een heel trots gevoel op bij de inwoners van Brunsum en zeker ook bij de burgemeester en de raad, dat wij de meest maximale hospitality willen verlenen aan de mensen die dit enorm belangrijke werk doen. De NATO in je gemeente hebben, dat is niet zomaar iets, daar moet je heel goed voor zorgen. Daar zijn we trots op. En wat dat betreft is het natuurlijk ook een aansluiting, inhoudelijk zal ik maar zeggen, aan de internationale gemeente Brunsum, die van daaruit ook die contacten scherp volgt. Want je weet bijna altijd wel van als er inderdaad een haard is, ergens in de wereld, dan zal er een connectie zijn tussen de basis in Brunsum en die haard. Nou, dat heeft enorme betekenis. Ja. Je hebt dus gisteren gevierd dat de basis 60 jaar bestaat. Daarvan dus 46 jaar hier in Limburg eigenlijk. En binnenkort dus het 50-jaar jubileum. Gaat u dat samen vieren nog met de gemeenschap ook van Brunsum? Ja, dat gaat gegarandeerd gebeuren. Nou, of het dat precies wordt. We hebben net al even in ons voorgesprek onder de koffie daar even van gedachten over gewisseld. Hoe we dat ook intellectueel gestalte kunnen geven. Voor de jeugd vooral natuurlijk. Want ja, Brunsum is een internationale gemeenschap geworden. Maar ook Maastricht en eigenlijk heel Zuid-Limburg door alle internationale organisaties die er zijn. En dat is heel belangrijk dat we daar echt wat mee doen. Ja. En ik denk dat dat wel wat gaat worden. Zonder meer. We gaan er zeker misschien ook een parade als het erin zit. We gaan een aantal mooie dingen doen om de burgers erbij te betrekken. Maar inderdaad die invalshoek naar het onderwijs, naar jonge mensen. In de jaren 60, 70 was het heel populair om in die generatie te praten over wereldvrede en ook de Koude Oorlog die toen natuurlijk volop aan de gang was. En wat dat voor effecten had, de bedreigingen die men toen zag aankomen. Nou, er is heel veel veranderd. De vormen van oorlogvoeren zijn volstrekt anders dan in die tijd. Maar de jeugd die nu opgroeit, heeft een heel ander wereldbeeld dan wij toen. En wat dat betreft is het heel mooi om juist met die generaties te gaan praten over wat betekent wereldvrede nou in 2020 en welke bijdrage kun je daar nou individueel aan leveren. Dat zijn interessante vragen die we tegen die tijd is. Maar straks als de missie in Afghanistan bijvoorbeeld erop zou zitten, dan neem ik aan dat u toch niet zonder werk komt te zitten. Nee, er zijn helaas nog genoeg potentiële brandhaarden in de wereld. En verder zijn wij naast Afghanistan, dat is onze hoofdtaak op dit moment, zijn we ons aan het voorbereiden op een tweede taak. Dat is de NATO Response Force. Om als een soort brandweer van de NAVO inzetbaar te zijn en leiding te geven aan troepen waar dan ook ter wereld. En dat moet binnen 15 dagen kunnen. De eerste mensen moeten binnen 5 dagen zelfs al kunnen vliegen richting een bepaalde regio. Uiteraard nadat politici hebben besloten tot. Ja. En de derde hoofdtaak die wij nu ook al aan het voorbereiden zijn, is regional focus. En dat betekent dat Napels verantwoordelijk is voor alles wat de zuid van de Alpen gebeurt, dus Middellandse Zee en omgeving, en wij voor wat noord van de Alpen gebeurt. Ja, en als u nadenkt dat bijvoorbeeld in de noordelijke regio het ijs aan het smelten is. De Noordpool. De Noordpool, maar de Noordpool, dat klinkt zo hard, zo ver weg. Maar dat is Noord-Noorwegen, dat is IJsland, dat is Groenland, dat is een deel van Rusland. Het is belangrijk dat daar de veiligheid gegarandeerd blijft. En daar zijn we ook zeer geïnteresseerd wat daar ontwikkelt. Want er zijn natuurlijk heel veel landen die daar nu al een graantje proberen mee te pikken, terwijl ze absoluut niet in de buurt van de Noordpool wonen. Duidelijk. Er is nog genoeg werk te doen. Er is meer dan genoeg te doen. Mag u daar heel veel succes bij wensen. Bedankt voor de komst naar de studio. U ook, meneer de burgemeester. En ik zeg, praat nog eventjes na over het feestje voor over een paar jaar. Jazeker. Dank u wel. Dank u wel. Ja, dan gaan we weer door naar de sport. Zometeen gaan we het hebben over het WK wielrennen dat in 1967 een herde plaats voor een doorvuurders aangeschoven wielrezen. We zijn proffen dus zometeen over het WK en over het laatste wielernieuws. Maar we beginnen met voetbalnieuws. Want vannacht is de transferwindow gesloten en de last minute transfers naar Limburg, die komen op naam van MVV. Want MVV verloor Leroy Labille, maar kreeg daarvoor deze spits terug. Dit is Mike Sema. Hij komt van het Zweedse Haugesund over. En hij kon betaald werden van het geld wat Labille het opgeleverd. Dan even wordt Rode JC ook nog in de race voor een nieuwe speler. Ze hengelde naar de diensten van deze Anko Jansen, de aanvoerder van de Graafschap. Maar de clubs worden het niet op tijd eens en dus komt Anko Jansen niet naar Kerkrade. Nou, Rode JC hoopt verder toch nog een speler te kunnen aantrekken. Dat kent namelijk weer deze Glenor Plet. De heeft zijn contract laten ontbenjen bij FC Twente en is daarmee dus vrij om te gaan en staan en hing dus niet vast aan de transferwindow. En het kan dus gewoon zijn dat Roda hem op korte termijn alsnog zal presenteren als aanwinst.
Trainer Ton Kane uit Glen heeft ook een nieuwe club. Hij gaat aan de slag bij de nummer 5 van de hoogste afdeling in Griekenland. En dat is Veria FC. Kane wordt als laatste actief op Cyprus, waar er onder andere 2 teams getraind heeft. En hij zat sinds deze zomer thuis zonder werk. En dan nog hebben we wielernieuws, want vandaag zijn de selecties bekendgemaakt voor het WK dat eind deze maand in de Italiaanse Florence zal gaan plaatsvinden. En we hebben Wiel Verrezen toch goed genoeg. Lot van Martijn even voorhouden. Meneer Verrezen, welkom. De namen van de selectie, 3 Limburgers, Wout Poels uit Bitterswijk. Nemen we maar even Laurens van Dam, ook een Limburger, woonde jarenlang in Maastricht. En Tom Dumoulin uit Maastricht, daar is er ook bij. Dus we zijn goed vertegenwoordigd. Dat denk ik. Maar een verrassing is dat niet, vind ik. Ten Dam natuurlijk een geweldige Tour gereden. Zit nu ietsjes minder in de ronde voor Spanje, maar iets goed. Dumoulin en Poels, met name in de Tour. Poels heeft er nog een rit in de ronde van de Einde gewonnen. Nou, ze verdedigen gewoon die plaats. Ook al om, de selectie, meneer natuurlijk ook nog gekeken, ook al omdat het parcours in Florence. Ja, het ligt zo goed. Het ligt zo goed. Ik bedoel, het is geen gemakkelijk parcours, maar heuvelachtig, maar het zijn allebei jongens die redelijk bergop kennen. Ja, goed aan Limburg vanmiddag in ieder geval. Ja, dat is zeker. Ik denk ook dat we ook de dip zijn. We hebben nu al dus weer drie Limburgers in de WK-ploeg. We hebben nog Rob Ruig en Roy Curvels bij de profs. En ja, bij de belofte, daar zitten ook wel een paar jongens waarvan het een en ander mogen verwachten. We gaan het volgen. Ja, Limburg, we toch over minuten voor hebben het eerste WK ooit in Nederland gehad in 1967. Dat gebeurde in Heerlen. En hier wordt er uiteraard bij als wielerverslaggever. En het wordt eigenlijk, om heel kort neer te zetten, het moment waarop Eddy Merckx eigenlijk definitief doorbrak. Want hij won door zijn eerste wereldtitel. Ja. Dat klopt, overigens wordt het niet het eerste WK in Limburg, want Valkenburg had al in 38 en in 48 ook het WK gehad. Maar Heerlen is eenmaal dus het WK wegwedstrijd. Afgelopen jaar hadden ze de tijdrit. Maar inderdaad, 3 september 1967 het WK in Heerlen. En Merckx, inderdaad, het wordt de eerste wereldtitel voor Eddy Merckx bij de profs. Want 3 jaar eerder had hij al bij de amateurs gewonnen in Sallanches, aan de voet van de Mont Blanc. Hij had dat jaar overigens ook al Milaan, Sanremo en nog een paar klassiekers gewonnen. Maar dit wordt een grote doorbraak. De wereldtitel wordt er eigenlijk al 2 jaar op zoek voor. Hij is in april 65 heeft hij zijn eerste profwedstrijd gereden. En ja, daarna heeft hij nog wereldtitels gewonnen. En we zijn hier op de foto, want het wordt eigenlijk in de strijd tussen een jonge Eddy Merckx en Jan Jansen, natuurlijk de grote Jan Jansen uit Nederland, die wel even wereldkampioen zou werden. Maar hij wordt hier volgens de overlevering op een wieldikte geklopt op de streep. Ja, moet ik erbij zeggen, het wordt een heel merkwaardig wereldkampioenschap. Dat zou je zeggen een dag binnen niet, maar het wordt eigenlijk de beslissende ontsnapping, die wordt 100 meter al. En meestal gebeurt dat na 250 kilometer. Ja. Maar er wordt al direct in de kopgroep weg met Motta, met Merckx, met Saez, met Van der Vleuten en een Engelsman. Ik dacht dat de jonge Eddy heet. Addy, maar dus Eddy. En daar is Jan Jansen halverwege koers naartoe gesprongen. Toen wordt de Engelsman weg, dus ze bleven met 5 en dat draaide op een sprint uit. En Jansen die kost wel gaat van sprinten. Merckx, veelzijdig genoeg, kost ook sprinten, maar er zat ook de Spanjaard Saez bij. Een hele goede sprinter, die had dit jaar 2 of 3 ritten in de ronde van Spanje gewonnen. Dus het wordt nog geen uitgemaakte zaak dat door Merckx of Jansen gingen winnen. En toen heeft Van der Vleuten de sprint aangetrokken voor Jansen. Maar ja, Jan kon dan toch een paar centimeter tekort. Ja. Het wordt een WK wat toen al heel druk bezocht wordt. Toen al leefde de wielersport natuurlijk heel erg in deze regio. Want ook daar in Heerlen wordt het behoorlijk druk langs de kant. Ja, dat wordt heel druk. Ik heb ze niet geteld, maar als er 100.000 man worden, dan overdrijf ik niet. Het wordt een geweldige ambiance. En het wordt natuurlijk ook een kampioenschap daags voor de profs reden de amateurs. Dat zijn nu de belofte, maar dat heet toen de amateurs. De vrouwen. En door weer 1 of 2 dagen eerder wordt de ploegentijdrit. Heerlen, Born, Heerlen. Ook heel bijzonder, ze finishen hier midden op de snelweg, die Heerlen. Midden op de snelweg, maar dat kost. Ik weet niet of dat gedeelte toen al echt in gebruik wordt. Maar de ploegentijdrit, wat ik net zeg, die is verreden op de autobaan. Heerlen, Born, vice versa. Ja. Die hebben ze twee keer op een avond. Dus, en dat was de eerste keer in de geschiedenis dat er een autobaan
afgesloten werd 1 dag voor het wielrennen. Ja, jij wordt als verslaggever bij deze foto's zien van Tony Stroeken, de bekende fotograaf. Ja, dat is... Dat wordt de enige volgens mij daar ook plaats op de finish van het hele journaal. Ja, maar dat wordt Tony wel toevertrouwd, maar er worden meer goede sportfotografen in Limburg. Maar de foto van Tony, die is de wereld rondgegaan. Ja. Ja, Eddy Merckx, ik zei het al, hij is zijn eerste wereldtitel. Hij wordt daarna eigenlijk geroemd als zijnde de grootste renner ooit, zou zeggen Veulen, voornamelijk natuurlijk in België. Wie keek jij tegen Eddy Merckx aan? Nou, ik noem hem ook de grootste renner. Hij heeft natuurlijk niet zoveel rondes van Frankrijk gewonnen als Lance Armstrong, die ze hem overigens ook willekeurig afgepikt hebben. Hij is ook op doping betrapt, zelfs 3 keren. Ja, er zijn meer renners en meer sportlieden op doping betrapt. Ik kan me herinneren eens dat er 3 internationals, voetbalinternationals, gelijktijdig ook betrapt werden. En dat is later weer weg, of niet weggemoffeld, maar dat was... de heren De Boer en Davids? Davids en, ik ben even de derde naam. En in de atletiek en in de honkbal en nummer op. Ik wil maar zeggen, die Armstrong heeft het alles gekost, maar Eddy Merckx wordt nog altijd gezien als de grootste man. Jawel. Kijk eens, Merckx heeft een hele ommekeer in het wielrennen teweeggebracht. Voor de tijd had ze iets zo van renners voor het klassieke werk, de grote eendagswedstrijden, Parijs-Roubaix, Ronde van Vlaanderen, noem maar op. En dan had ze de ronde renners. En Merckx zei kom. En Merckx met zijn eerzucht en zijn klasse, maar vooral ook zijn eerzucht, hij wil alles winnen. En Merckx reed dus van februari de ronde van de Middellandse Zee tot oktober de ronde van Lombardije. Reed winters ook nog 5, 6 zesdaagse, dat moest er niet over zaten. En hij wil altijd winnen, hij won zelfs in de criteriums. Worden er ook nog bij. Kijk, Merckx komt op 150 tot 170 koersdagen per jaar. Dat duidt heden vandaag duidt tot 2-3 jaar. Ja. Dus Merckx wil altijd, dus daar kreeg ze een hele andere... Duidelijk. Tot slot, dit wordt Heerlen, 1967. Natuurlijk hebben we vorig jaar ook het WK wielrennen hier gehad. Denk je dat het voorlopig voor Limburg dan wel ook gezien is? Of kunnen we verwachten dat we over een paar jaar toch alweer een volgend WK hier mogen begroeten? Nou, ik denk dat we wel een poosje moeten wachten. Het is zo'n gigantische onderneming. Vooral dus verkeerstechnisch. Financieel ook goed gegaan. Heel dus en dat dus speelt met. Er is aan de gedangers bij gekomen sinds een jaar of 10, 20 is een mondialisering op gang gekomen in het profwielrennen. Vroeger wordt het profwielrennen, dat wordt een West-Europese aangelegenheid. Ik kan me herinneren dat ik als scholier van 13 jaar naar een WK ging in Luxemburg, was ik nog niet journalist. Maar goed, dat even terzijde. Dan reed je door 6 landenploegen of 7 landenploegen. En daarna, dus in de jaren 80, 90 en vooral na de val van de muur, is het Oost-Europa, Australië, Noord-Amerika, Zuid-Amerika, noem maar op. Dat wordt in die tijd wordt het gewoon ondenkbaar. Ik ben mijn eerste Tour de France als verslaggever, 1974, daarna zijn er nog 18 gevolgd. Maar mijn eerste tour, ik denk dat er tot 10 nationaliteiten aan de start zongen, dat het vuil worden. En dan had ze het overgrote deel worden, Fransen, Belgen, een stuk of 12 Nederlanders, Spanjaarden, Italië. Ja, en dan zullen er wel 2 of 3 Denen en 2 Ieren metgereden hebben, maar nu... Heel anders dan tegenwoordig. Tot slot kort, wordt dit voor u het mooiste WK in Nederland? Of zeg je van nou, een van die zie voor de Valkenburg, hij toch net gaat meer? Ja, dit wordt natuurlijk ook een mooi. Ik heb zoveel mooie WK's gezien. En met name dus het WK dat Raas won op de Kouberg in 79, bleef me bij. Bernard Hinault in 80 in Sallange, indrukwekkend. Ook vanaf het begin. Op Nederlandse schaal, op Limburgse schaal zeg maar, wordt dit dan de beste of mogen ze zoiets niet gewoon? Nee, het wordt een schitterend kampioenschap. Mij heeft altijd de overwinning van Raas heeft mij altijd toch aast. Wat hebben we over de kampioenschappen die in Limburg geweest zijn? Toen ik toch de titel van Raas, die door op zo'n indrukwekkende wijze toesloeg. En is Tom Dumoulin de volgende? Die we op het hoogste podium mogen ontdekken door? Wie weet. Ik ben niet zo goed in voorspellen, sportvoorspellen, dat is heel moeilijk. Ik zeg altijd, want dan had Cruijff al 10 keer de voetbaltoto gewonnen. Dus dat is heel moeilijk. Maar Tom Dumoulin geit in mijn ogen een hele mooie carrière tegemoet. Wout Poels ook. En er hier ook nog een paar beloften. Ik heb genoemd Limburg zit wel weer in de lift. We hebben nog een Mike Teunissen en Bob Schoonbrood, om er maar 2 te noemen. We gaan het zien. Mogen ik hartstikke bedanken meneer Verhezen voor uw komst in de studio. Graag gedaan.
Ja, en elke dinsdag in Limburg vandaag toch over het hebben over de verkiezing van het leukste dorp van Limburg. Want de verkiezing is weer losgebarsten en inmiddels zit vooral aanbeland in de halve finales. En dat betekent dat hier de komende dinsdag de halve finalisten aan tafel aanschuiven. Ze mogen dan in de aanvolgende minuten hun dorp zo ver mogelijk promoten. En vandaag gewoon voor beginnen. En doen we dat met een vertegenwoordiger van de gemeente, of van de dorp Torren, zo moet ik het zeggen, Toer en Mirjam Zegers. Hartelijk welkom. En Tjeu Looyen, inwoner van Nijwiertje Eind, oftewel Nederweert Eind. Oftewel Deentje. Deentje? Oké, verleer ik het vandaag. Deentje. Nou, hartelijk welkom samen. Ik ga zeggen, eigenlijk elkaars concurrenten, maar we zetten toch even gebroedelijk neer van elkaar. Dat kennen we gaan. Ja. Je vergaan is natuurlijk alles vragen over het dorp. Te beginnen bij u in Toor. We kennen Toor voornamelijk van het witte stadje, de witte huisjes. Maar vertel eens even wat Toor voor u is. Nou, ik wil om te beginnen al heel even duidelijk zeggen dat Toor geen stad is. Toor is een dorp van 2400 inwoners. Was er discussie over? Nou, we horen het wel geregeld. Dat mensen zeggen van, nou, je zegt Toor is een witte stadje. Maar je doet wel met aan het leukste dorp van Limburg. Dat kan natuurlijk niet. Dat kent dat is goed dat jullie dat zeggen. Ja, maar het is dus een dorp. Toor is een dorp van 2400 inwoners. Vroeger had je het stift, dus het klooster, had je het recht om belastingen te innen en eigen muntje te slaan. Maar Toor zelf heeft nooit geen stadsrecht gehad. Dat is wel degelijk en de kandidaat voor de titel te krijgen, denk ik. Duidelijk, ik heb alweer iets geleerd. Wie zit het met, wie zag je net? Ja, Deentje. Is het met Deentje? Ik heb die discussie niet. Deentje is die discussie helemaal niet, want het dorpje Deentje is pas 70 jaar oud. Dus in 1941 is de kerk en de school gebouwd. En net van tevoren hebben ze eigenlijk min of meer de dorpsrecht gekregen van de grote dorp Nijwier. Dus we bestaan eigenlijk 60, 70 jaar. Dus daar hebben we geen problemen met stad of dorp. We zijn gewoon een heel erg leuk dorp. Met eigenlijk alle voorzieningen als dorp. En dat houdt dus in heel veel natuur. We hebben ook heel veel de basisvoorzieningen van Deentje, die zijn nog allemaal aanwezig. Dat is de kerk en het gemeenschapshuis. Plus de basisschool, dat moet ik absoluut niet vergeten, want daar hebben we binnen zelf 40 jaar gestaan, dus anders kreeg ze natuurlijk op de horen. Dan de verenigingen in een dorp van 1600 inwoners zijn er binnen 35 verenigingen en stichtingen, dat is onvoorstelbaar. En het leef- en woonklimaat is erg goed, want met name de jongeren, veel dorpjes die klagen erover dat de jongeren wegtrekken. Bij ons zijn de laatste jaren heel veel jongeren teruggekomen. En het geeft toch aan dat de woningbouw erop gebaseerd is. En ook voor de ouderen. Dus. Zit dat in Toor? Heb je dezelfde positieve ontwikkeling terug? Toor gaat wat alles betreft eigenlijk heel goed. Ook de verenigingen. We hebben een heel bloeiend verenigingsleven. We hebben 2 harmonieën. Die allebei wereldkampioen zijn geworden. Dus, nee, precies. We zijn ook heel trots erop dat 2 jaar geleden de koninklijke familie bij ons in het dorp is geweest. Ik denk dat dat geen dorp kan zeggen. Daarom is het ook zo leuk om... Nederweert lacht al. Terecht, dat is heel terecht. Maar dan weet je de verkiezing niet met, hè? Dat hebben we duidelijk. Hier is hij geweest, is nog niet aggereerd, hij komt er gewoon wonen. Nee, maar dat maakt het wel leuk dat mensen naar ons dorp komen. En niet alleen de koninklijke familie, ja, duizenden mensen van Nederland, boete Nederland, Wieter, boete, komen toch naar ons dorp om het te bewonderen. Ja, dan kun je inderdaad er nog een extra motor, zeg maar als motor gedeend. Dan komt er nu sindsdien nog veel meer lui naar u toe, Joris? Nou, het trekt natuurlijk wel mensen aan. Hè. Kijk, toen wordt toch alweer in de schienwerper gezet. Hè. En dat is toch wel te merken. Ja. Even over de verschillen tussen de dorpen. Je ligt niet zo heel wiet van elkaar af. Zonder nog heerlijke fiets dus. Ja, zo gaat het. Dus 20 kilometer. Toch, uw dialect is compleet anders. Hè? Zeker een Nijwiertje met de tjuklang. Een Nijwiert, dat is heel andere taal ook als Remuntje. En bij ons ligt de taalgrens op de Leveren. Dus Leverooi, wat al Nederwiert is. En de taalgrens ligt zeker ook naar Zumeren. Dus de Brabantskant is heel anders. Dus Nijwiert is toch heel anders. Ja. Dus, en uw dialect in Toor, dat is meer gericht op het Mid-Limburgs? Ja, duurs altijd, waar ik ook kom, zeggen de mensen altijd van, dat is heel aparte klanken.
Toer gaat over keuken en over biek en die klanken allemaal. En dat is toch wel een beetje een paar dingen. Ja. En je hebt voor de verkiezing van het leukste dorp een aantal opdrachten moeten doen. Onder andere heb je weer door moeten promoten en een beeld moeten brengen. Voor op zich heb beelden gezien van uw beide dorpen. Wat heel bijzonder is voor u bijvoorbeeld, is dat je ook de opdracht hebt gemaakt om een eigen dorpslied te maken. En dat ook te geheuren te brengen, te zingen. Misschien is het leuk als we toch even thuis kunnen kijken en mag je er nou met zingen, hoor. Ja. Prima, doe ik wel. Ja, ik zag u er niet bij staan, of wel? Helemaal veel Wie is dit liedje tot stand gekomen? Nou, dat is een vastelovensliedje van, moet ik twijfelen, volgens mij 1974 of 74. En daar heb ik zelf deze tekst opgemaakt. De tekst is ook van u? De tekst is van mij, ja. En we hebben een paar mensen gevonden die daar met een muziekinstrument bij kwamen. We hebben mensen opgeroepen om met te doen om dit liedje te zingen. Nou, we hebben een hele leuke avond gehad. En daarmee is het eigenlijk ook steeds meer beginnen te bloeien, deze wedstrijd. Ja. Heel erg leuk om te doen. Maar goed, dan vind ik ook, dan best ook serieus in de wedstrijd mee doen natuurlijk. Hè. Want nu moet ik natuurlijk vragen, wat heb jij dan gedaan? Wij werken het heel jaar door. Dus we werken niet voor één punt. Als je ziet, met name hoe we heel erg trots op zijn in Dinch, is met name het vrijwilligerswerk. En we hebben al 15 jaar metgedaan aan de vrijwilligerswedstrijd Kern met Pit. We hebben 15 jaar 1 of 2 projecten per jaar gehaald, maar we hebben 2 keer zelfs de provinciale vrijwilligersprijs gehaald met Eenderhoofd, de Openluchtmuseum Eenderhoofd. En ook met de renovatie van de basisschool. Daar hebben we dus niet alleen Kern en Pit, maar de vrijwilligersprijs van de provincie gehaald. Nou, dat is bijzonder knap. Nee. Maar neven het heel veel vrijwilligerswerk in de 95 verenigingen en stichtingen zijn eigenlijk 4 punten of 4 dingen, activiteiten per jaar. Dat is verstandig. En dat is altijd de tweede zondag van augustus. Dat is het leven tussen Piel en Maast 150 jaar geleden. En dat wordt allemaal gedaan door authentieke, de eigen mensen. Zowel van 4 maanden tot 90 jaar. Door eigen kleier die we in de loop der tijd bijeen gedaan hebben. Want we doen dat al 38 jaar. Dus dat is niet. En alle materialen. Ik vind dat je alle evenementen kunt opnemen. Nee, ik doe nog maar 4. En die komen echt, dat is uniek. Want daar komen elk jaar 10.000 mensen. Verder is het eind winterfestijn ook. Met Dickens, dat wordt hier het Openluchtmuseum. Ja. En het Openluchtmuseum hebben we met z'n allen steen voor steen uitgebroken, maar ook steen voor steen opgebouwd. Ja. En het heeft jaarlijks 25.000 bezoekers. Dus duidelijk. Het is toch een deur wat leeft. En nu is het natuurlijk zaak dat je zoveel mogelijk stemmen gaat verzamelen. Stemmen kent via www.hetleukstedorp van Limburg. Ik zou zeggen, dit is de camera. Ik mag 4 seconden nog even de laatste stemmers over de streep trekken. Mensen, als je nog niet gestemd hebt voor de tweede keer, dan ga naar www.leukstedorpvanlimburg.nl. Stem op Toer. Toer verdient je het om de titel te krijgen, Leukste Dorp van Limburg. Ik reken op u. Dankjewel. Meneer Looyen, neer weer eind. Dinch met zo'n geweldig leef- en woonklimaat en zo'n vol vrijwilligerswerk, waar ze zo trots op zijn, dan kun je niet meer. Heel veel succes. En Toer, heel veel succes. Oké, dankjewel voor uw komst in de studio. En wellicht in die finale straks in oktober. Want dan werden de finalisten hier in de studio van TV Limburg natuurlijk ontvangen. En over horen en zien bij de titel Het Leukste Dorp van Limburg in de wakkertjeslijp. Ja, en zo zijn we weer bijna aan het einde gekomen van deze uitzending van Limburg Vandaag. Maar ook vandaag eindigen we weer met opmerkelijk Limburgs nieuws. Of beter gezegd een opmerkelijk fragment wat met Limburg te maken heeft. Dit keer gevonden bij onze collega's van Man bij het Hond. Want je kent misschien nog wel rapper Sjors uit Brunsum. De jongen die ooit die Man bij het Hond een podium kreeg. Door liet blijken dat hij toch niet zo heel erg geweldig goed kan rappen. Maar sindsdien wel een internethit is. En nu heeft Man bij het Hond hem teruggevraagd om te rappen over de wegenbelasting. Dat is natuurlijk... smeerlapperij van de staat.
Potverdomme. Ja, ik ben toen ik uitstapte in de stront gestapt. En ik kijk al zo uit voor blunders. Hier in Nederland rijdt men belastingvrij. Maar de staat wil ons dit afpakken. En dit is niet zo fijn. Want mijn vader en ik hadden ons zo'n auto gekocht. En gingen dus ook vaak op de tocht. Want geld hadden we niet om belasting te betalen. Vandaar dat ik dit nu zo zit te vertalen. En de restauratie duurde erg lang. Opeens over, boom, bam. Ja, Patrick Rappersjos. Ja, ik kan er niet om lachen. Ik vind het eigenlijk zelfs triest dat Man met Hond de Jong zo eerst keer te kakken zet. Want maar duidelijk zijn dat de Jong eigenlijk beschermd zou moeten werden door zijn omgeving. Ja, dit is een soort van gehandicapte mishandeling. Nou, nu zeg ik het wel heel gemeen, maar kijk, de Jong, het zal het vast allemaal heel aardig bedoelen, maar het is toch niet helemaal geschikt voor algemene consumptie wat er allemaal zit. En ik vind het inderdaad ook graag, dat ze dat ene keer hebben gedaan, dat kan ik me nog even voorstellen, maar dat ze nu de hele tijd bij hem terugkomen, dan wordt het toch een soort sketch op zich, zeg maar. En ik vind eigenlijk dat ze dat niet eens doen met immers althans van wat ik er zo van kan zien, dat niet zelf er ook een grapje van is aan het maken, maar dat het serieus zo meent. En los van de imago-schade voor onze provincie, laten we dat dan maar even opzij zetten, vind ik het gewoon voor de Jong eigenlijk niet leuk dat ze er... Nou goed, de kracht van Man bij het Hond is altijd dat ze de normale man laten zijn en dat ze daar ook het leuks doen en dat ze hem een podium geven. Maar in dit geval lijkt het dat ze gewoon willen scoren. Ja, want ze zijn nu echt inderdaad gewoon op het zetten om te falen, zal ik maar zeggen. Want ja, dat die Jong niet in trappen, dat weet voor allemaal al. En om hem dan inderdaad tot er nog eens uit een auto stappen en dan toevallig in een drol, ze weten het dan nog zo te monteren dat er maximaal neuzel uitkomt. Dan denk ik van ja, we hebben al genoeg leedvermaak tv, laat van het nu niet nog erger maken. Duidelijk. Nou, dankjewel voor die bijdrage vandaag. Morgen dan ook weer in deze uitzending natuurlijk opmerkelijke fragmenten. Heb je nog het gezien ergens op het internet of in televisieprogramma's of in de krant, want je denkt, dan moeten de heren aan tafel toch maar eens even praten. Stuur dan vooral al uw tips naar het onderstaande adres. We zien hem morgen ook weer en dan natuurlijk weer veel meer aandacht voor de Limburgse actualiteit, gesprekken hier aan tafel en opmerkelijke reportages. Tot morgen. Partners van Limburg vandaag zien Hair & Beauty Marijke Paradiek en kastelein Fashion & Denim Beek.